Lekkere zakjes chocolade. Die gaan we openmaken. De verrassing het is al fluffy. Kan nog fluffier. Dus zie je. Want echt veel uit. Even op. Dus goed. En dan even de kommen laten zien. Jullie moeten de bijvoorbeeld, jullie moeten bijvoorbeeld de bacon toelaten. Doe dit erin, doe dat erin. En daar doe ik kleurstof tweede zeep en kleurstof tweede. Dan is alles compleet. En dan gaan we mixen. Als het gedaan is, dan heb ik van die kleuren. Dus die mix ik in. Ja, ik wil eigenlijk een filter op, want het ziet er zo niet uit. Laat je nog in comment weten. Laat je nou in de comments weten. En dit is het voor mij. Maar ik kan nog zwachter, want hij is niet zo zacht. Dus